Goeiedag dames en heren, welkom bij een nieuwe Ster TV. Zoals je weet ben ik net echt heel toek, maar gelukkig ben ik wel heel handig en daarom beginnen we deze aflevering met timmeren met één hand op een rij. Zoals je hem ziet, heb ik in mijn linkerhand een speaker, mijn rechterhand op een rij en om mijn lul heb ik dus een hammer duct taped en daarmee ga ik nou deze speaker in het hout slaan. Let op. Hammer time. Nou, dat wil ik even zien letten. Ik zou zeggen, prutten willen, maar nee, Ster TV. Ster TV. Misschien denk je van, hoe maak je nou een film? Nou ja, we wisten het Jelly Jelien eigenlijk ook net. Maar we hadden het volgende erop betocht. We hadden nog een script van, hoeveel pagina's? 100 pagina's! Dit zijn al je scènes. En op een draaidag doen we meestal 2 of 3 scènes. Ze hadden lessen bijvoorbeeld een draaidag met Iris Kroeshorn. Goeie! Ben je jongen man? Kijk even in de jacuzzi in eigenlijk, heb ik wel zin in. Ik wou je natuurlijk net vertellen hoe dat maar die oude in Iris, maar dat is natuurlijk hartstikke deer. Hij zal oefenen op die angstschreeuw. Mijn angstschreeuw. Is dat zo? Kippenvel. Ja, kipvel hè? Het scheelt zo. Oh, dat maakt echt. Dat maakt echt. Het maakt echt schreeuwen. Nee, dat gaat niet goed. Oké. Ja, dat kan ik verzekeren. Ja, als ik de voice won, ja, Ik wil razen. Nee, dat maakt me chef. Ik heb nog nooit meemaken met zo'n filmscène in een jacuzzi. Nee. Dus ik liet me verrassen. En ik dacht mooi, deze meneer in wet zoekt erbij in. De droom van elke vrouw. De droom van elke vrouw. Nou, succes straks. Dankjewel. 3 hours later. Wat ben je kleren Iris? Wat vond je ervan? Vind jij? Ja, hartstikke leuk. Ja. Heel laken, ja. Ben je het ook zo professioneel als tactisch? Ja, het is super professioneel. tekst nou misschien van briljant, maar als het juist van tekst geniaal. Ja, het denk ik wel eigenlijk. Ja. Dieren dank! Joe. Doeg! Nou, als je dan bijvoorbeeld zo'n draaidag gewoon hebt, ja, hier is verjaardag en nog een paar dingen. Dan komen we hier op kantoor met de beelden die we scherpen hadden. Als Janko dan een ruwe montage maken had van het materiaal, dan stuurde dat naar Jeroen. En Jeroen is mij de audio doorhande. In een kamertje wat hier neemt het Walhalla. En daar gaan we nou even zien. Er komt visite, wat zullen we genieten? Amazing, welkom in mijn huis. Wow. Dit is de gang. Dit is de wijnkamer. Dit is mijn gigantische boekencollectie. En dan komen we nu in het Walhalla. Hier gebeurt het al, ja, meestal. Dan rek je mijn gitaar, elektronisch drumsetje, keyboard, pen, televisie, monitor, van de jongerij, stafzoeker. Mooi smarren, hè? Ja. Nou, wij zijn op dit moment maar bezig. Oh ja, dit weer op de fiets naar Harkema en dat moest dan in een metaljasje. Nou, daar gaan we. Wij hadden geen inspiratie voor audio bij. Nou, bij scènes is het meestal wel duidelijk wat de sfeer is. En dat probeer ik dan wat te versterken. Wist wel, dat het hoe spannend is, of triest is, of vrolijk is, dan is het zelf wel. Nou ja, had het triest met. Nou ja, en als iets vrolijk is, dan ja. Soms doet Janko er een voorbeeld bij van sok iets. Nou ja, ik denk oké, sok iets. Nou, dan broek ik dat en dan ging ik daarop verder. Nou, dat weten we. En dan maak ik hem echt bezig. Dus, oppakken.